De oudste hutfietsklassieker van Friesland houdt op. De organisatie krijgt het financieel net meer roen. En voor het eerste douwen uit Gelderloon krijgen plakje in Beestersweg. Goeien, dit is Kijk op Friesland van Ties de Zomermaaien. Frieslands oudste hutfietsklassieker, de Ronde van Zuid-Eerst-Friesland, komt daar een eind. Het is financieel net meer op te brengen. De organisatie komt zo'n €5.000 te kwaad. Dat komt onder andere door regels die het heel iets stranger worden. Vooral de kosten voor de veiligers, als politiebegeleiding en het inhuren van motoren, kunnen net meer opgebracht worden. De Ronde van Zuid-Eerst-Friesland had in 40 jaar onsprekende winners gehad. Zij kwamen onder andere Erik Dekker en Leontien van Moorsel als eerste over de finish van deze wielerklassieker. Staatsbosbeheer had in de natuurgebieden De Delen en Rotte gemeente een grut verlet van vrijwilligers. Groepen vrijwilligers knappen onder leiding van Staatsbosbeheer de natuurgebieden op. Lekker in de natuur. En je komt op plekken waar je normaal niet komt. En ja, je werkt met mensen samen die er ook heel veel van af weten, waardoor je ook weer leert. En ik wil graag nuttig bezig zijn. Bij de Rotte gemeente, onder de reek van Moentje-Born, bestaat de groep nou uit 8 man, maar dat is te min. Wel eigenlijk tot de 15 ongeveer, ik heb er nou 8. Het voordeel daarvan is dan, ik een keer voetbal als vrijwilliger. Ik is nou iets wat ik in met de vrouw te fietsen. Of ik heb vakantie. En dan bloedt het toch genoeg meegenomen om nog op zo'n dag iets leuks te doen. En genoeg te doen. Toch het werkje met vrijwilligers hopen het Staatsbosbeheer dichter bij de gemeenschap te staan. Tongersje begint het centraal schriftelijk eindexamen en dat betekent dat leerlingen van de middelbare school weer zitten te blokken boppen de schoolboeken. Opvallend volle leerlingen doen dat in historisch centrum Tresor in Ljout. Op drukke dagen zitten er samen 150 bij. MAVO, HAVO of gymnasium, het maakt het ijs net zo volle uit. Elke nien kan u de voeten in de studieruimtes van Tresor. Thuis is iets meer afleiding, ga ik sneller in mijn bed liggen of zo, doe ik wat minder. En hier ga ik wel meer leren. En dan zit je met bekenden aan tafel? Ja, het zijn mijn vrienden. Dan heb ik ze gewoon eens van ja, morgen even Tresor en dan gaan we hier gewoon leren. Tientallen voor het eerste douwen uit Gelderloon hebben we een plakje gekregen in Beestersweg. Ze komen bij een oud peer uit Beuningen wij. De beste bescherming had ze in beslag genomen omdat het stel er net meer op passen kan. Een verdrietelijk verhaal, zou lid de inspectie weten. Ze krijgen wat te eten, de 43 postdoden uit Gelderloon. Marcus Brander van Beestersweg past goed op zijn heidoen. Hij had ze ophellen uit Beuningen bij een man en vrouw van 83 en 84 jaar. Ik kon amper rennen. Die hier wat infusie in de voet, met een zakje bloed. En zijn vrouw die kreeg 1 keer in zelf, die kreeg ze 2 zakjes bloed. Dus die mocht absoluut niet meer in de hakken komen. Net leuk voor die man en voor die vrouw ook net. Dat ze op deze manier de ook weer eruit zien. Die man zijn heel leven erin stuiten. Neem ik gewoon en dan willen ze ophellen en dan is het afscheid nemen. De beste bescherming had de doden in beslag nam. Er was maar spoed zocht naar een plakje. En de vogels vonden een onderdak in Beestersweg bij dode leefhaver Brander, die ze van de polier redden woer. Ik vond ze dat knap uitzeggen, ja. En we winnen wel een paar bij die wat minder winnen, maar je winnen knap nog aan gewicht en ja, die winnen net meer. Nee. Nevens het afgezocht van de beste bescherming is het een verdrietelijk verhaal voor de eigenaars die het 56 jaar lang doden houden hebben. De mensen zijn blij dat er een nieuw adres is gevonden voor de duiven. Maar het is wel een dubbel gevoel, want ja, de hokken staan nu leeg. Dus dat is ook wel weer heel confronterend dat het einde hobby is. De nieuwe eigenaar, Marcus Brander, zei dat er het echt weer op een hichte houden zal van de zoens en ik van de prestaties van de doden. Dat ben ik gewoon pas doen, ik heb een wedstrijd met verleden worden. In Frankrijk wij horen wij, maar wij komen willen. Dus ja, dat doe ik zelf ook. Dus, Zit er kampioen tussen? Ja, leuk het hoopje. Ik kan het nog net garanderen, want ik heb iets lang van die man net jongen. Maar ik ken ervan u dat er wel knap meer tussen zit. Ik ken er nog Riek van Werk. Nou, daar doe ik ze net voor. Ik heb het voor mijn plezier. En dan krijg je nog het waar, hier is Piet Paulusma. Ja, laat ik beginnen met allereerst het waarbeeld van Joen en vannacht. Nou, we gaan eerst nog een buiken. Vannacht droeg waar, temperaturen zijn 4 graden, wind uit het noorden zwak of matig. Dan op de morgen vanuit het zuidwesten mooi ruim, vooral in de middag ruimt het soms stevig, de temperatuur 13 graden en de wind uit het zuidwesten matig en vrij krachtig. En dit weer kijken op Friesland nog een noffelijke joen.